De helft van Harkema. Vretejoen begon het met een trailrun van Ben en andere deelnemers. Snuntemorgen werd het weer oppakt met een mountainbike-tocht die door shorttrekker Jens van het Woud iepene waard. Ik kreeg nog oordoppen op, maar ik voelde het echt in mijn borstkast en ik schrok wel van de eerste keer. Ja, ik vind het juist heel leuk om in die kleinere dorpjes te doen. En dat er zoveel geregeld kan worden nog, dat is heel gaaf om te zien. En als het met sport te maken heeft, vind ik het sowieso leuk. Ja, dat is prachtig. Het is juist hoe mooi los de sfeer is. Iedereen had het net zin. Wij hebben meer dan 100 vrijwilligers hier uit het dorp die het hartstikke leuk vinden om mij te helpen. Dus het is altijd niet een feest voor de deelnemers, maar ook voor de organisatie. Ja, ik denk dat we nu tol betrekken 100 fietsers hebben en juist Janne hier hartstikke 400 hutreners. Dus het wordt alle jaren steeds groter. Voor spinders zit er wel een nadeel in het organiseren van het evenement. Ik ben zelf ook een fietser. Mijn vriendengroep in het dorp, wij fietsen ook een hele soort. Dus eigenlijk organiseren we iets waar ik heel graag zelf een keer een meid van wil. Als ik het nu zo zie, denk ik van had ik toch mee moeten doen. Alleen ik heb een trainingsschema die ik ook moet volgen, dus het past er net niet tussen. Met verschillende stops konden mountainbikers even bijkomen. Het gaat verschrikkelijk goed. Ja, het is een prachtige route. Heel mooi. Ik kom Amersfoort, Utrecht daartussenin. En dan komen jullie helemaal naar Harkema voor deze fietstocht. Ja, maar jullie zijn wereldberoemd. Echt waar, Harkema, de helft van Harkema is wereldberoemd hoor. Nou, als je normaal gesproken fietsen we wel, maar we hadden best wel druk de laatste tijd. Dus er wordt wat minder fietst, dus dat kan ik wel merken, want we zijn mijn ploeg hier. En we hingen wat op het vinkertouw. Nee, we zijn alle weken ben we wel aan het fietsen. Ja. Je maakt haar wat kilometers. We zijn altijd aan het oefenen voor de helft van Harkema. Daar ben ik heel hier mee bezig. Als de deelnemers weer bij de finish aankomen, kunnen ze op het terrein nog even naar genieten. Dan hebben we daar een DJ en dan hebben we een afterparty. En er zitten 1200 fietsers en met 1200 sterke verhalen. Dus dat moet allemaal met iedereen deel worden. Hè? Dus, Nou, zo, we gaan natuurlijk eerst even op het terrein. En dan van Jonne nog even naar Soa in Sarhuzem. Dus dat wordt nog een lange helft.